wie staat hier? Ja, Dit is ook bij mijn broer generatorverhuur. oké. En hier hebben we stekkers 8 van, denk ik. Juist. En stroomvoorziening en al jaar. En hier verzin je jou je geld, man. Ja, hier VOF hakt bij mijn broer. Daar zien we je deelt bij. Juist hem. En dan gaan we nou naar de hobby's. Ja, en dit is een Unimog. En wat? Unimog. Unimog? Ja, dat is een Mercedes. En dat is een trekker. Trekker? Ja, het lijkt net op een trekker, maar Nee. het is al een trekker. Anneke die zei, ik zit altijd maar op het sportscherm. Kunnen we daar wat oor bedenken? Nou, ik denk, Op het spotscherm? van een trekker. Oh, oké, ja. Van een trekker. Ja. Nou, ze zei, daar voelde ze net te vol met om. Nee. Nou, ze zei, hebben we nog samen Unimog keepje? Dan kun ik er mooi bij zetten. Nou, ik zei, dat ligt het me wel wat daar. Ik zei, dan kun je mooi de gerre, nou dan heb ik even een blokje om. Maar waarom rijd je dan net gewoon in een normale auto? Ja, zo, daar vinden wij maar niks aan. Nee? Het moet hard zijn en het moet wat lawaai zitten. Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Je bent wat een handelsman? Ja, wel wat. Ik vind handel wel wat in Christbiemkes en zo. En ik ga ze nog al hier wat versierd. Er zit wat sneeuw in. Oh ja, Dat is er al hier gratis bij. juist. Dus ja, dat lijkt het wel mooi. Nou, dan gaan we op naar de volgende hobby. Ja. Ja, wie had hier een kroegje. Dat had ik je direct al deel zet toen ik hier kwam te wijn uit hier liep. En nou, het is altijd wel even heel leuk om hier te wijzen. Maar je bent een echte woordman. Zat hij in? Ja. En dan kom je dus op een klooi te waaien. Ja. Toen zei ze, dit wordt niks met die man, maar Ja? ik ben hier kamer en wie gaan net een minuut onweinig geweest. Nee? Nee, dat voel je reuze mij. Je Ja, bent- zitten we altijd in de BM. En dan koest net via zien en op een klaar. Ja, je had dit mooi uitzicht. Alleen nog het waait hier al niet als een gek. Oh ja. Maar en de meesten, kon je hier wat integreren? Ik moest even heel voorzichtig, had je me er een beetje ingroeien laten. Ik denk net een gek. Oh ja. En nou, de jongens op lijst dan tutten ze wat en straks hebben we wat contacten gekregen. En die wist net dat ik hier een hakje hier, die ziet me wel eens even, kwamen ze wel even bij me. Oh ja. En snel naar mij, die even een glaasje bier en nou ja, zei je het ontstaan. Maar je hebt meer hobby's, hè? Ja, ik ga meer hobby's. Dan batsen we terug. Nou, hier ben we bij de people heen. En nou, die hebben we helemaal starig gewoon weer opknapt. Die wil we haast een boeten doorzetten voor B&B. Hier staan we bij de John Deere. Want dit is ook dat de leefde. Ja, dit is mijn grote leven. En hier staat zijn grote kameraad. Oh, Dit is een hele joekel van ding. Ik doe de trek, doe ik wel mee en die zal ik wel wat voor de hobby. Ik ben een man van parade hobby's. ja, dat hiek me inderdaad. Ja, ja, doe maar. Maar dan ja. heb ik nog een hele grote passie. Of tenminste, ja. Ja, dat organiseren van het Alzheimer Festival in Rentje Begeert. Oh ja. Dat vinden wij heel mooi. En nou ja, ik ben op een plaats daar begonnen. Eerst met wat oude trekkers en wat oude auto's en brommers en wat eelrekjen. En zei dat alle jaren wat groter van. Ja. Wie haast misschien een probleem met de stikstof. Maar ik hoop dat het dan per hier kan. En dan is nog verzinnen, joh, dat is wel weer wat nice. Ja, zeker.